Henk, van harte welkom. Ja, Suresh, goedemiddag. En ook natuurlijk de luisteraars, ik moet dan ook zeggen kijkers, ook een goedemiddag. Ik weet dat een heleboel mensen luisteren. Dus ook zij die luisteren worden door ons gegroet. En internationaal feitelijk. Hoe was jouw week? Nou, mijn week was eigenlijk een beetje zorgwekkend. Omdat de berichten met name met betrekking tot hetgeen wat er monetair gebeurt, dat is niet echt om gerustgesteld te worden, zeker niet als burger. Omdat de vooruitzichten van waar we naartoe gaan, die zijn niet echt, je zou kunnen zeggen, rooskleurig. Want de reden waarom dus de governor van de centrale bank is vervangen, dat wordt dus nu duidelijk gemaakt. En het komt naar buiten de werkelijke redenen waarom men de governor heeft vervangen. En als je dus hoort dat er inmiddels, de berichten die je dan hoort variëren, maar het schijnt al rond de 100 miljoen al te zijn opgenomen. En de regering kan zelfs tot 10% gaan van de begroting. En dat is dus in totaal 670 miljoen SRD die bij de centrale bank getrokken kan worden door de regering. En dat is eigenlijk geen goed bericht wat je dan zo hoort. En daarbovenop, wat we zien gebeuren in die samenleving, is dus dat er een schaarste is aan dollars, met alle consequenties van dien. En die schaarste heeft dan een iets wat andere oorzaak, maar het heeft eigenlijk te maken met de wijze waarop dus die regering reageert op een aantal zaken die te maken hebben met onze monetaire situatie. Die schaarste aan dollar is ontstaan omdat er 19,5 miljoen is aangehouden, 19,5 miljoen euro door het Openbaar Ministerie in Nederland. En we hebben daar niet goed op gereageerd met alle consequenties van dien. Suriname is namelijk een land waar er een overschot aan euro's het land binnenkomt. Vervolgens gaat dus dat te veel aan euro's naar het buitenland. En we krijgen daarvoor in ruil US dollars. Doordat dat proces dus nu gestopt is, we kunnen die euro's niet exporteren en daarvoor in ruil US dollars krijgen een schaarste in die samenleving. En je ziet een fenomeen waar de US dollar zelfs duurder is dan de euro. Dat is eigenlijk wat je ziet gebeuren. Terwijl internationaal je veel meer voor je euro's ontvangt dan voor je dollars. En dat is geen gezonde situatie. De regering had al lang op een andere manier gereageerd moeten hebben. En we zien dus dat ook daar een daadkrachtige reactie van de regering achterwege blijft. Maar dan nog, alles wat je nu net hebt gezegd, is sinds januari door mij als programmamaker geconstateerd. En daarom vind ik het goed dat de politiek, want jij weergeeft wat de politiek nu vertelt, ja toch? Maar wij hadden al aangegeven dat de governor mogelijk eind januari of misschien kort daarna naar huis wordt gestuurd. Ik heb de tapes, dus ik kan het zeggen. We hebben ook aangegeven, voordat de brieven vanuit de journalistiek naar buiten zijn gekomen, want formeel zijn die brieven niet aan ons beschikbaar gesteld. Maar we hadden al aangegeven dat wat gaat spelen. Ja, nee, ik ben blij dan Suresh, als je dat toen al had zien aankomen. Maar eigenlijk is het geen goed ding toch, want dus je weet, je had die samenleving op een andere manier tot ontwikkeling kunnen brengen. Want die samenleving wordt nu geconfronteerd met een beleid wat alleen maar het dagelijks leven duurder gaat maken. Terwijl je met een ander beleid had je die samenleving juist meer mogelijkheden gegeven om zelf hun geld te verdienen, zelf hun deviezen te verdienen en zelf te kunnen bepalen wat er gebeurt in die economie. Meer mogelijkheden gegeven om bijvoorbeeld te ondernemen. Meer mogelijkheden gegeven om actief te participeren in die productie. En die mogelijkheden zijn er ook zo. Dus ik ga ervan uit dat jij dat standpunt deelt met me.
dat de reactie, want je bent uitgegaan van een traditionele manier waarop eigenlijk de afgelopen regeringen hebben gereageerd op onze monetaire situatie. Ze hebben heel gemakkelijk gegrepen en niet alleen deze regering of van NDP-signatuur, ook daarvoor hebben we gezien dat we eigenlijk achterover zijn gaan zitten toen we geld begonnen te verdienen en er inderdaad een bepaalde monetaire stabiliteit was in het land. Maar we niet hebben begrepen dat ook toen gold dat we die samenleving meer mogelijkheden hadden moeten geven om tot productie over te gaan. Vooral meer werkgelegenheid moeten hebben gecreëerd voor de jongeren. En het is hetzelfde, je zou kunnen zeggen, wanbeleid, verkeerde visie op hoe we dit land moeten gaan inrichten. Wat maakt dat ook deze regering kennelijk niet verder komt dan dat. We zitten te wachten op we meer geld gaan verdienen in die goudsector. We zitten te wachten op dat we meer geld gaan verdienen in de oliesector. Hè? Dat we die nieuwe oliebron dus gaan vinden. We hebben het zo mooi gezegd. Heel mooi gezegd. En tactisch gezegd. Dat er was een reserve. En wat wij doen is consumptief bezig zijn. Dus Amoni zei bij Abi. Je probeert voor klaring. Helemaal. Italië kennelijk wil het buitenland niet meer lenen. Het buitenland wil geen geld beschikbaar stellen. Maar ondertussen zie je dat de vorige governor wat geld weer heeft opgepopt. Je hebt nog 2 jaar te gaan. Dus u begint te gaan mondati. En iedereen die door jou zelf benoemd in de weg staan en goed menen met het land, moet er plaats maken. Ja, omdat ze een verkeerde visie hebben op hoe ze dit land willen. Want Suresh, laat me in ieder geval één ding duidelijk zeggen. Tot 2013, begin 2014 heeft de regering, zijn de monetaire reserves van die regering meer geworden, steeds meer. Omdat we toen de goudprijs mee hadden, we hadden de olieprijs mee en Suriname verdiende veel geld. Dus wat Financiaan 2 en 3 vanaf 2000 tot 2010 meewind had ook regering Bouterse 1, de vorige regering Bouterse, die had ook de wind mee tot 2013. Tot dan zijn de monetaire reserves steeds meer gegroeid. Zelfs verdubbeld. Vanaf 2010 zijn de monetaire reserves bijna verdubbeld tot 2013, 2014. En in die periode, met name in 2011, vanaf 2011 hebben we als PALU steeds weer gevraagd bij elke begrotingsbehandeling, en u kunt het nagaan, voor meer geld voor de productiesector. Omdat als je daar niet in investeert, of je nou wind mee hebt of geen wind mee, je gaat daarin moeten investeren. Omdat dat het antwoord is op het feit dat die economie te veel afhankelijk is van die mijnbouw. Ja, dat is eigenlijk wat er gebeurt. Dus je moet breed gaan, dus je moet gewoon geld gaan verdienen. Dat is een feit. Dat is wat er moet gaan. En zowel... Maar tegelijkertijd wil ik ook meegeven dat, en ik heb vorige week aangegeven, als jouw beleid is chaotisch werken, dan kan je heel mooi praten. We kunnen heel veel talkshows verzorgen, maar dan is het beleid daar. Is precies hoe ik aan heb gegeven. Je wil geen planning hebben. Je bent wetshalve verplicht een MOP samen te stellen en voor 5 jaar beschikbaar te stellen. Maar als je al je begrotingen en al jouw jaarplannen naast elkaar zet, dan zie je waar je naartoe gaat. Ja, klopt. Ik heb de tijd lang bij planning gezeten om te zien dat, en niet zomaar zo constateer ik zaken, dat is het beleid van de NDP. Want zij zijn de regering. De andere partijen zie ik niet meetellen. Begrijpt u? Ja. Conform de wet. Maar ik heb ook als talkshowverzorger en als programmamaker aangegeven een stukje normvervaging. Het gedrag is normvervaging. En u hebt bij de Holy-programma's gezien. Ja, toch? Ja. Is toch zo? U hebt 2-3 weken komt u bij mij en ik heb steeds de nadruk gelegd op de normvervaging die wij krijgen. Als je zelf je begroting niet op tijd behandelt, betekent je verlaat alle normen en standaarden. Ik wil zien dat wij
een vicepresident, een president negatief zouden bespreken. Ik verzorg zoveel jaren. Ik heb een andere visie over beleid. Maar u gaat mij nooit horen zeggen dat ik de mensen als persoon ga bespreken.